Ik ben Stijn van der Gracht. Ik ben 24 jaar oud. Ik speel deze seizoen bij Bayern München. Auf geht's, vallen, raus en door, mitline, ausline. In de eerste wedstrijd was het wel lastig, want het was ook zoeken van hoe we spelen. En daarna in de tweede wedstrijd ging al beter. Meer Duitse woorden leren en meer in het Duits spreken tegen elkaar. Ja. Mijn vader voetbalde ook wel. Maar het was meer dat ik met vriendjes en vriendinnetjes buiten ging voetballen in het begin. En dat ik het eigenlijk wel heel erg leuk vond. En ik begon daarom ook vroeg met voetballen, op mijn 9e. En altijd bij de jongens gevoetbald. Tot en met mijn 16e jaar. Toen ging ik naar een vrouwenteam. Ja, in Nederland is het juist heel goed dat je tot en met je 17e met jongens voetbalt. Ja, het gaat sneller en fysieker natuurlijk. En ik heb daar heel veel van geleerd. Om bij de jongens te spelen. Dus ja, ik denk in Nederland is het normaal als je beter wil worden, dat je bij de jongens gaat voetballen. Ja, ja, Boateng, ja, daar ben ik ook wel gecharmeerd van. Boateng is een hele sterke speler, wint alle duels, kopduels. En ja, dat vind ik ook echt een hele mooie en goede speler. Voor mij is het Arjen Robben omdat hij Nederlands is natuurlijk. En ik het een hele goede speler vind. Jammer dat hij zo vaak geblesseerd is, maar ja, hij is wel echt iemand waar ik op let. Het gaat heel goed. Als ik vraag, dan kan ik bij FIF terecht. Ze helpt me met dingen die geregeld moeten worden in Duitsland. En dat is voor mij heel fijn. En ze laat me ook dingen zien van Bayern München. Waar alles zit. En ja, dat is wel heel fijn dat ik met FIF woon. Ja. Daar hebben we even over gepraat natuurlijk na het interview van de vorige keer. En ja, ik mag dan wel met Arjen Robben als we hebben gewonnen en Arjen Robben. Ik vind het ook leuk om in Nederland te blijven, om te kamperen. Met een tent of met een caravan vind ik ook heel leuk. Maar ik vind het ook leuk om naar het buitenland te gaan, naar Portugal of Griekenland. Om daar lekker te zonnen op het strand, dat vind ik ook leuk.